Nou, de meeste mensen die zullen dit apparaatje wel kennen. Dit is een spanningszieker. Wat de meeste mensen net weten is dat er uitvoeren is door een vries. En die vries dat wie mijn paak en die staat hier afbeeld op de achtergrond. Nou zou je denken dat de uitvinder van de spanningsmeter dat hij daar heel rijk van worden is, maar zij is net geen. Nee, zij is het inderdaad net geen. Ze had er best wel een protte van produceerd. Maar uiteindelijk had een oorbedrijf die had het idee eigenlijk toch oernam. En ik denk dat hij wat op een efficiëntere manier deze schroevendraaiers met het lampje maatje kon. Wij zijn als installatiebedrijf aangesloten bij een wat landelijke marketingorganisatie. En die ga ik toen een keer bellen. Ik zei, nou, Takamtier bestaan we 100 jaar. En GM eens even brainstormen voor u wat wij al hier doen kunnen om daar een bijzonder iets van te maken. En dat was net mijn eerste gedachte om een museum op te zetten. Want ja, dat is natuurlijk best wel even een werkje. Ik ben op een gegeven moment met stapels dozen en spullen van Blijen in de Haarlem gaan en nou, dat lag je dus al hier in de showroom. Nou, dit is nog een oude folder, een brief van de arbeidsinspectie. Ja, dat is echt heel bijzonder om dat al hier te ontdekken. Nou, uiteindelijk is hij als klokkenmaker in Blijen begonnen. Toen weer een bevriende bakker. Die zei, ja, als het nou toek is, dan begint de komende tijd met elektriciteit en met waterleiding. Want de huizen in het dorp die worden de komende jaren aansluiten nou ja, op waterleiding en op elektriciteit. En zij is eigenlijk het installatiebedrijf in Blijen ontstaan. Het bijzondere is eigenlijk dat het klokkenmakersvak altijd wel wat als een reden trier terug ons installatiebedrijf roen had. En met name in de oorlog ben heel de klokken uit de toren gehaald door de Duitsers. En uiteindelijk wie er een architect in Blijen die zei tegen hem van kist ook net een apparaat uitvinden dat net een motor is, maar iets anders waarmee de klok elektrisch lieden kan. Nou, en toen is eigenlijk het elektromagnetische kloklietapparaat door hem uitgevonden in 1948 ongeveer. Dat elektromagnetische kloklietapparaat, daar hebben we de 2 exemplaren van stingen. Dit is eigenlijk de oorspronkelijke, die nou ja, eigenlijk meteen na de oorlog uitgevoerd is. En het hart van het apparaat, dat is dit. Dat is de spoel, die wikkelen we ook zelf. En daar wordt de gelijkspanning op zet. En doordat je de gelijkspanning opzet, krijg je een Noordpool en een Zuidpool, dus een hele sterke magneet. En die loopt als het ware deze kern naar onderen. En dan gaat die klok scheef. En op een gegeven moment dan schakelt er hem zelf uit. En dan komt die klok weer terug zijn massa weer om, maar die gaat terug het diggere punt heen, dus die gaat weer omheen. En dan op een gegeven moment gaat er ook weer naar onderen en dan schakelt er hem uiteindelijk hemzelf weer in. Maar ook deze apparaten die komen we best nog wel voorbij en die werken nog steeds. Heb je het van tevoren denken kent dat je nog eens een museum gaat zoeken? Nee, nooit bestilstaan, dat ooit gebeuren kon. Ik vind het wel heel bijzonder dat je je geschiedenis vastlezen in zo'n ruimte. Ja, dat vind ik echt heel bijzonder.